Oxy, content dat ik u zie. Kom binnen, ik ging net een tasje thee zetten. Oxy? Ja, doe maar. En hoe is het hier? Ja, dat gaat wel. De herfst is geen gemakkelijke periode, maar ik kom er wel door. Tja, ga maar af en toe eens langskomen, dan gaat het wel lekker zeker. Ja, daarover mag ik niet klagen, nee. Zeg, en... Hoe is het met je studies? Dat gaat wel. Ik heb de vorige 3 jaar een beetje nagemodderd, maar ik ben mee aan het herpakken nu. Ik ben blij dat ik het hoor. En zijn er nog geïnteresseerd? Ja, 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 wat dat betreft ben ik nog niet veranderd. Ik kan dus zelfs geloof ik nog verder gaan studeren. Ik heb nog wel plannen. Ja, wacht maar tot ik afgestudeerd ben. Ja. Ik ging thee zetten. Zeg, Pepe, weet je nog dat we zijn gaan vissen in de Ardennen met de familie? Dat was plezant, hè? Ja, dat was plezant. Of toen ik u helpen patatplanten heb. In die tuintje. Je weet dat je mijn enigste kleinzoon bent, Cas. Je weet dat ik je geren heb. Dat ik ben blij dat je hier bent. Ik heb fantastische momenten gehad met mijn bolleke in dat tuintje bij het water. Heb jij er nog iets van gehoord? Het is nog niet thuisgekomen, zeker. Thank you.
En was het een waardige begrafenis? Alsjeblieft, Lien. Ik spreek net over de begrafenis van iemand die zich juist heeft opgehangen. Geen enkele begrafenis is waardig als je net jezelf van het leven berooft, oké? Het enige dat wij gevoeld hebben, nee, was pure schuld. Schuld omdat wij er als familie niet waren voor hem wanneer hij ons nodig had. Wij waren niet goed genoeg. En wij hebben niet kunnen verhinderen wat er nu gebeurd is. Daardoor is hij nu dood. Jezus. Weet je, ik snap het ook echt gewoon totaal niet. Hoe konden wij zo fucking blind zijn dat we niet zagen aankomen? Kast, je weet even goed als ik dat je nooit zou kunnen weten hoe hij zich van binnen voelt. Dat weet je ook. Het is dikke zever, man. Wij wisten maar al te goed dat hij zich voelde. Weet je, zijn vrouw heeft 7 jaar geleden een ongeluk gehad. Hij was direct dood. En daarna woonden wij hem in het tehuis tegen. Hey? Zodat hij goede zorg kreeg, niet alleen was, maar hij wil koste wat kost blijven ver wonen in zijn huis. Dat hij met zijn eigen handen gebouwd had. Dat zijn vrouw aan zijn zijde hem vol met herinnering. Dus ja, wie kon wel weten hoe diep dat bij hem zat. En wij hadden dan uit respect hem dan nog laten wonen. Zo dom. Zo fucking dom van ons, Jesus. En wij wisten maar al te goed dat hij zich voelde, ja. Dat we dan niet aan moeten aankomen. Jezus. De laatste jaren moet hij zo eenzaam geweest zijn. Al die jaren alleen dat hij gewoon de muur niet moet oplopen van eenzaamheid. Bevat je dat? Kijk, Cas. Als je dat schuldgevoel gewoon niet kwijtspeelt, hè, dan ga jij het aan de muur oplopen. En wie weet was hij veel ongelukkiger geweest als hij in het tehuis had gezeten. Misschien. Maar hij ging tenminste wel de zorg erin dat hij nodig had, oké? En die had hij wel nodig. Want zijn ziekte was sowieso 10 keer erger dan dat wij met z'n drieën konden indenken. Dat mag fucking niet gebeurd zijn. Pepe was een van de beste, warmste, hartelijkste man dat ik ooit aan heb tegengekomen. Een levende legende was dat. Zijn leven in teken van de ander. Zijn belangen achter de belang van de ander. Aandacht voor de ander. Zijn eigen pijn en ongeluk wegstoppen voor de ander. Luister naar de ander. Die man wist hoe dat leven werkt, oké? Nu is hij er niet meer. Fuck yourself, man. Dit betekent dus ook dat je niet meegaat op het festival, zeker, Kaas? Nee, op zat er echt niet op. Maar allee, kom aan, man. Ik ben er echt zeker van dat dit jaar echt een topeditie gaat worden. Laat het niet zo hangen. Nee. Geef gewoon Kaas wat tijd, hè. Hij zal binnenkort terug de oude zijn. Hé, Kaas?
Ja? Dag Cas. Alles goed? Yo. Ja, is dat wel. Sorry, wie ben je? Kent je me niet meer? Nee? Nee hoor. Allee, al die avondjes in café is schelen altijd, maar jij blauwe schimmikjes altijd. Hebben jullie ook niks meer? Ja, nee, dat is geen notte, ja. Allee, het eerste jaar van het over. Fucking Lorenzo. Zet je vreed, kom of wat? Ik hoor dat ik weer op de krammen ga schieten. Ja, dat is van mij. Mijn explosief vlot karakter. Laat mij even een paar dingetjes uitleggen. Een paar dagen geleden ben ik uit de gevangenis gekomen. 3 rechtvaardige jaren, hè, want dat was wel gewoon, of niet? Mijn wetische rotgoden. Maar ik had nog een extraatje. Toen ik thuis kwam, ze moesten niet meer van mij weten. Ze hebben mij fucking onterfd, man. Ik kan zelfs nergens nog een job krijgen. Maar hoe kon je naar de politie stappen, jongen? Weet is rotkolen altijd, hè? Fucking rap. Nee. Ik ben eens op zoek gegaan wat ik echt vaardig vind in die 3 jaren. Ik ben misschien wel mijn familie nu verloren, maar jij hebt ook wel een slachtoffer gehad. Of niet soms? Wat? Zelfmoord was het? Dat kan niet. Dat kan niet. Nee. Er stond zwart op wit bij de politie. Zij zei dat het zelfmoord was. Zwart op wit. Ja, klopt. Zwart op wit, dat stond er zeker aan vast. Maar hij had ook wel zijn probleem, hè? Depressie, drankprobleem. Hij had het misschien zelf gedaan, dat ga ik niet zeggen. Maar ik ga niet zeggen dat ik toch een klein beetje genoten heb van dat duwtje. Dat kan niet! De politie maakt heeft fouten! Hij zegt gewoon aan het bluffen! Fucking zeveraar! Heb je dat bluffen? Deze misschien. En onthoud goed, hè, Kaske. Als je hier nog iets wilt proberen met geweldplegingen en emotionele uitbarstingen enzo. Dan mogen jij ze een paar jaar in het gevangen zitten. Want mij kunnen ze niet linken met die moord. Zo. Allee, moord. Zelfmoord. Zelfmoordvesting. Hij gaat hem niet hebben. Dus als ik maar iets probeer, dan is het goed dat er nog onschuldig is. Ben je toevallig vanmiddag thuis? Het zou een keer wel passeren voor iets te zijn. Ah ja, zou goed is voor jou natuurlijk.
is helder en zo. Ja, zo een beetje. Patent. Zeg, Kas, is er nog iets gebeurd? Hey, Anthony, ik ga je vertellen wat er gebeurd is. Maar beloof me wel dat je het een beetje serieus pakt, oké? Ja, natuurlijk. Ja, Lees Anthony. Ja, dus. Je kent Laura nog, hè? Laura? Lorenzo. Lorenzo die in de bak zit? In de bak zat, ja. Hij is vrijgekomen en hem tegengekomen in de stad. Je bent Lorenzo tegengekomen? Ja. Na 3 jaar te zitten is hij eigenlijk vrij. En je weet dat Lorenzo en ik altijd goede maat waren in het eerste studiejaar. Ja, in het begin, ja. Wel, ik heb eigenlijk nooit het hele verhaal verteld aan jou. Zelfs niet toen ik hem inleverde, heb ik nooit alles verteld, omdat het ook gewoon niet echt nodig was. Maar nu gaat het wel nodig zijn, omdat je anders mee verhaal en taal niet gaat geloven. Maar ik wil ook wel dat je belooft dat je dit gewoon voor jezelf houdt, oké? Okay? Ja, beloofd, Kas. Dus het begon eigenlijk allemaal in het eerste jaar van het hoger onderwijs. We kenden allebei nog niet echt veel mensen. En op de dag leren we elkaar kennen. Hij had een beetje over zichzelf, vertelde ik een beetje over mij. En zo begon het. Hij vertelde over zichzelf en over de familie waarin hij was opgegroeid. En hij vertelde ook over het decadente leven dat hij kon leiden. Ondanks zijn achtergrond natuurlijk. En hoe dat zijn familie aan die rijkdom was gekomen, I don't know, I don't care. Maar dat hij het decadente leven leed, dat was dat heel duidelijk. Ja, mij zo'n parkje meegenomen naar een paar festiviteiten, een paar activiteiten van zijn familie. Wow. Awesome, echt nice. Het is gewoon ook fascinerend om te zien en ik denk dat we daardoor alleen al steeds betere, beste vriendjes werden. Maar allemaal goed en wel. En ik dacht op een gegeven moment ook van ja, kijk, als hij mij voorstelt als zijn familie, waarom dan niet omgekeerd? Dus ik had hem een keer meegenomen naar Pepe. Ongeveer een jaar nadat zijn vrouw gestorven was. En ik dacht, ja, oké, ik kan wel even Pepe leiden, waar ik stabiel. Dus ik neem hem gewoon mee, ik stel hem voor een van mijn beste maten. En zo leerde Lorenzo mijn familie kennen en ik zijn familie. En toen kwam de dag. Zoals dat Laura en ik al veel dingen tezamen hadden meegemaakt. Hadden we ook die avond dan afgesproken in het gebruikelijke stamcafé aan de kade. Het is heel nat, ik ken dat misschien wel. En we waren nog goed bezig en plots vertelde hij dat hij een deal moest afhandelen voor zijn familie. Ik weet niet of dat kwam door te veel drank of door zelfvertrouwen misschien. Maar hij zei van ja, kom mee. Het is cool, moet dat je zien. Een deal afhandelen. Ja, een deal en hou je vast. Fucking organen. Eén, ik ben niet aan het zeven, nee, ik heb het zelf gezien. Mijn beste maat stond daar nieren te verkopen, terwijl ik erbij stond met een fucking dronken kloten. Fucking hell, Kas. Ja, man. Hé, maar nu weet ik wel dat die familie rijk geworden is. Mijn beste maat was gewoon een rader in organenmafiozi. Ik wist dus niet dat daar een maffia voor bestond. Wist je dat? En ik heb zelfs eens ingerekend. Heel die deal lang, ik stond daar gewoon versteefd. En dronken was ik ook. Maar vooral versteefd. Ik kon iets meer doen, ik kon iets meer zeggen. Vooral omdat hij mij gewoon met de neus op de veen drukte. Een
daarom ben je hem gaan aangeven. Dus ja, kijk, ik heb er lang over nagedacht, Pietje. Uiteindelijk gerechtigheid moest wel zien. Dus ik heb een beslissing opgenomen. Op een avond ben ik hem dan teruggevolgd naar de kade. En daar was hij net weer terug het dier aan toen. Dus ik heb alles gefilmd. En ik heb filmpje gezien bij de politie. Nu, de rechtbank heeft hem dan veroordeeld tot 10 jaar gevangenschap. Waarvan 3 jaar effectief? Blijkbaar. Nu, dat was de zaak nog lang niet vergeten dat hij terug vrij kwam. Want toen hij terug thuis kwam bij zijn familie, had hij ook nog een keer gemerkt dat zijn familie hem blijkbaar onterfd had. Hij was een nobody. Ja. Dus dat hij zich wou wreken op mij, dat verbaasde niets. Maar de manier waarop... Lorenzo heeft fucking Pepe vermoord, oké? Okay? Anthony, nee. Pepe heeft geen zelfmoord gepleegd. Dat was Lorenzo. Dus kom maar, het onderzoek heeft... Kerel is fucking krankzinnig, Anthony. Het onderzoek heeft zelfmoord uitgewezen. Kijk, Anthony. Ik weet niet hoe dat hij gedaan heeft. Dat kan mij ook niet schelen. I mean, een of ander slaapmiddel misschien. Of chloroform, weet ik het. Maar hetgeen dat ik zelf zeker weet, is dat hij de dader was. Lorenzo heeft dat gedaan. Kas, kom aan, denk nu toch gewoon een klein beetje na. Er zal wel iets van vingerafdrukken zijn geweest, of iets in een aard. Kijk, Anthony, je moet me echt geloven. Lorenzo wist dat Pepe een van de liefste personen was dat ik kende. En hij wist ook dat hij al enorm heftig aan het dementeren was, omdat hij dat zelf de vorige keer dat ik hem aan voorstelde. Dus hij wist ook dat zijn wraak het grootste zijn als hij niet mij, maar Pepe ging vermoorden. Kijk, ik kan er met mijn kop echt niet bij. Hoe de fuck kan je zo zwaardhalig zijn als persoon? Kas. Je verhaal is puur illusie, man. Sorry, maar als goede maat moet ik het gewoon zeggen. Je Pepe heeft gewoon zelfmoord gepleegd. That's it. Fucking asshole.
Ja, zei ik voor mij of heb je zin om eens een keer op café te gaan of zo. Nou waar? Ja, we zijn gelijk wat we zitten. Ja, ergens rond 4 uur of zo, of weet ik. Hi, chill, chill, ja. Oké. Salutjes, de spits. Hoezo afgesproken? Met wie? Met Rozan. Ik heb een date dag. Een date? Ja. Jij laat mij gewoon zitten voor een date. Makkelijk. Ik heb de laatste 3 maanden al 6 dates gehad en zijn allemaal mislukt. Niets van gekomen. Ah, en jij laat mij nu gewoon zitten voor een meisje die jij nog maar een paar dagen kent. Dat is de enige dag dat zij kan afspreken, dus ik kan er toch ook niks aan doen? Het festival is ook niet het hele jaar door, hè. Dat is ook mijn enige dag. Allee, kom. Nee. Ik ben trots op jou. Man, man. Helaas. We zitten met jouw liefdesleven eigenlijk. Ja, dus met de Peter. Nee, ik ga het niet. Ik kijk er zwaar naar uit om met u naar het festival te gaan en jij laat mij gewoon zitten. Goeie vriend, toch? Ik heb de date al. Heeft ze je niet hetzelfde dan 3 maanden geleden? Voilà, inderdaad. Met Peter ook, hè? Peter, voilà. Altijd boze boven. Het gaat over het festival. Ja. Nee, goed, met jou en Peter gaat de vraag beter, denk ik, aan Peter. Jij laat mij gewoon zitten. Echt, ze werkt op alle andere dagen, dat is haar enige vrije dag. Je vindt sowieso, dat is ook mijn enige vrije dag. En het festival is niet het hele jaar door, hè? Whatever. Wat heb je de afgelopen dagen dan, Cas? Ja, een beetje weer terug in mijn volk binnenmerken en zo, een beetje. Ja, in de hoop. We proberen alles een beetje op gang laten komen, de lessen gaan we zo. Enjoying life. Oké, kijk wat hier zitten. Een week geleden zou ik gedaan hebben. Dus nee, ik ben dankbaar. Maar voor de rest is alles goed. Normaal. Niet eens. Thank you.
had hetzelfde gedaan als ik u geloofd had. Ik weet het niet, Anthony. Echt niet. Waarschijnlijk wel. Die kerel is sowieso blijven rondlopen. En ik weet niet of je dat überhaupt zou kunnen accepteren. Ik heb heel, heel vreemde dingen gedacht de laatste week. En ik weet niet wat ik op dit moment moet hebben. Maar ik ben blij. Zo opgelucht. Dat ik al sinds al die gedachten niet meer heb. Is dat echt de oplossing? Cas, is dat echt de oplossing? Voor je toekomst echt zo weggooien? Moest Lorenzo echt betalen voor jouw verdriet? Jij hebt geen idee. Dat ik mij voel dat laatste week. Eerst mijn pp verliezen. En dan nog erachter komen dat die vieze, vuile rotzak daarachter zat. Dat is precies een rotte plek uit het verleden dat me niet weg wil gaan. Zo'n rotte plek die blijft roem. Denk aan mij. Herinner mij. Remind me. En weet je wat je doet met zo'n rotte plek? Je snijdt hier fucking uit. Fuck man, dit gaat zoveel gevolgen hebben. Geloof me, daar heb ik al lang over nagedacht. Je bent ons allemaal na blijven. Dus misschien vast hoop geven als ik zeg dat alles in orde komt, maar... Ik ben voor jou. Ik wil dat jij weet. Dat weet ik. Dat is ook de reden waarom ik als eerste naar jou ben toegekomen. Deze post zit niet voor een nieuwe rotte plek, sorry. Die twee moorden, die staan voor altijd in mijn geheugen gegrift. Ik zou bijna beter zelf gewoon dementeren. Spoel dat bloed weg van je gezicht en trek mijn nieuwe kleren aan van mijn kast. Maar zo terug, maat. Het is om mijn hiefde te doen.